Buenos dias, Marius van der Ola. Yes, van der is mei de 29e, maar vlek al de 30e, geloof ik. En als van jou dan zeer schöne dag, dat zal van jou bij ihrem Zeit worden hier in Strukland, 30 Grad, of vielleicht 31 noch. En ik dacht van jou wil ik mal bistec ranchero maken. Ik had je mijn disco laatst rijden gemaakt en nu wou die mal ware brokken. Gisteren hebben we die gebroken, van jou wou die ware brokken. Die heeft zich uitgebeurd. Reinmerken. Maar ja, nu heb ik bewezen wat ik da alles doe. Dat is een einfache Maaltijd, waar het smaakt schijn. Hier hebben we dan wat we dat gebroken. Ik had hier wat beef eye of sirloin steak gekauft. Ik heb hier maar alles top 3/4 kilo. En einer kann ergens wat van vlees broken. Dat is een beetje een derne streeltjes. Als einer brokt hem vielleicht Milanese, had er ergens wat. En dan door heb ik peper en zout en 2 jalapenos. Eentje dan meer, ik wil vielleicht nog een extra over. En dan heb ik hier 1,5 bakkeljan, 2 bieter chesnik. En door heb ik nog pulver, dat is een ander dingpan, maar dat is een rinspulver. Dat gebruik ik dan en er staat zout. En dat is een beef bouillon, waar je niet pulver hebt en kan je klaarsbroken. En door hebben we dan nog een seppel, ik word vielleicht een halve seppel, dat is een beetje een grote. En dan worden we afhangen. Hier hebben we 4 gemerkt. Hier worden we later ons vleesjes met bruinbroden. Dan hebben we dat alle toeperieren. Maar ja, het vangt aan smaak te laten. En dan doe ik dat aanpeperen. Hier is dat, ik hebben we met groven peper. Dus dit kan je vielleicht zijn. En dan doe ik dat zo liggen laten. Dat zalt uit niet, dat dat eens te zijn een beetje te zijn uitreden, dat heeft me her, want dat is kerken daar. Als je de rins opmaakt, dat is ook zaltig, so dat braucht dan niet maar. Ja, daar wil ik dat alle nemen, dat zijn zo'n fijne derne streeltjes. Wil ik dat alle aanpeperen, dan wil ik dat staan laten, wil ik dat anders al opgesneden en eruit zum kerken. Zo, nu hebben we dat fijn eingepeperd en dan laten we dat staan. Maar dat eerst niet zo kalt als het zijn, dan zal dat maar room temperature hebben, dat is broden dat. Dan holt sich das nicht so sehr taub, aber ja. Okay, dann nu habe ich hier 3 Jalapenos abgeschnitten. Ich sehe, die ist 2, aber ich für mich wurde dann 3 gemacht. Und da haben wir dann eine Bakkeljan abgeschnitten, eine halbe große Sippel, und da 2 Teen Chesnik oder Garlic. Und da ist uns Peper das Fleisch. Nu wollen wir gewoon die Plancha da am Fieren ab, die heute mehr, und dann werden wir das Fleisch erst brun broden. Dat heeft dan beter Geschmack, spert sich mir mal so. Okay, nu haben wir die Plancha heute. Und dann hier haben wir das Fleisch, das ist fein eingepepert. Und da haben wir Schweinschmalt, ich gleich für das Schweinschmalt, aber wenn die andere Schmalt wählen, das ist klar abgetönt. Und da werden wir sehen, wo das ist, wenn wir hier Fleischbroden dann. Ja, wir lassen die Planchas fein heute, wo das hier ein klein bisschen alle ein bisschen schmutzig merken, und da werden wir das Fleisch dann ableihen. Das geht nicht sehr lang, so heute ist die Plancha erst. Das fängt dann sehr fein brün zu werden. Oh ja, wenn ich fein brün habe, da werden wir uns das reinmerken. Ja, so kann noch einmal wiesen, das fängt dann sehr Geschmack zu lassen. Das hier da brennt so fein. Das riecht mir auch schön. Okay, ich lege das Messer rein und das nehmen. Naja, nu leuven wat de diskus heute ist, dat we het onder kan beetje uitbroden. Du hast das Fleisch und dann doen we het alle in kleine streeltjes snijden. En dan wordt het anders gaan alle een beetje uitgebroed, de sippelen en de chesnik en de bakkeljan en de peperschoten. Dan doen we het Fleisch te maken. Maar ja, ik leg dat eerst een beetje zetten. Kijk maar wel, je hebt geen juice wat eruit komt. Maar ja, nu dat ik dat een beetje gesneden. En dan doen we het eerste, doen we de sippelen een beetje broden, bloß dat die van een beetje durchsichtig te worden. Dat doen we het eerste en dan het nächste doen we de bakkeljan, dat chesnik, en dan de bakkeljan en dan de chili. Ik weet niet hoe dat allemaal alles tot naar reden maakt, maar ja, nu wil dit hier eigenlijk. Dit gebruikt een beetje olive oil. Light olive oil. Dat we hadden genoeg schweinsmaak gebruikt voor deze maaltijd. En dan het nächste doen we dat chesnik te maken, 2 teen. En
Wat je dat is kwijt nee, want je meer sippelen liggen oder meer chesnek. Bloos van verwacht. Veel makers je gleich. Mijn vrouw zegt dat maar sippelen kan niet te veel. En garde krak zo, dat is je zo, dat ik weet dat. Je hebt gas maar. Als je buiten ook allemaal wendig. Nu, de sippelen die vangen je onze smaak bruin te worden. Je rood een beetje bruin en dan denk ik dat chesnek te maken dat je veel eier bruin wordt. Nu laat ik dit nog helemaal een stuk 2-3 minuten een beetje zo prizzelen en dan de bakkeljan te maken en dan next de peper schouten. Yes, nu zijn de sippelen zo fijn bruin. En dan doen we de bakkeljan te maken. En dan doen we dit vielleicht een minuut of zo, bloß dat het een beetje fijn juicy te worden. En dan wordt de peperschoten te maken en dan dat vlees. Maar ja, het vangt dan smaak te lopen. Ja, nu kan je zien dat de bakkeljan die vangt dan zo fijn week te worden. En dan doen we de jalapenos te maken. En zoals ik zei, jalapenos, sippelen en bakkeljan kan je zoveel als je wil. Dat is krak op de junt. En dan wou we dit nog helemaal klein beetje dichtbroeden en dan wou we dat vlees en dat eeuwig te maken. Want ja, dat riekt zich maar als schijn. We laten dat eruit doen voor het vlees. Nu wou we dat te maken. Dat gaan we zo fijn 2 snijden. En dan wou we dat een beetje fijn dichtgerieren. Dat laat er wat fijn lopen. En dan denk ik een paar laag boter maken. En dan, want China kijken dat, dan doet je door een bijenman kijken. Ik doe je eigenlijk een ganse bijen dat ik de man kijken. Waar is dat? We gebruiken dat ze maar kies doen. En daar laat dat door prizzelen. Maar het vlees en alles fijn weg is. Ik weet eens hoe dat de schoen zijn in de man kijken, maar ik weet niet zijn. Dat je smaakt op broek weg, dat eens je dan een plus water. Maar ik dacht, ik had hier een bijenram staan, die schreef die wel je brok zijn, zodat wordt er nu duiden. En dan wat ik dan wil doen is, dan wil ik hier een klein beetje zo'n rinspulver maken. Dus dat is dan in steeds zout. En dan werden we dat prizzelen laten, vielleicht voor een halve stunde, maar dat fijn goed is. Oké, nu hebben we alles gemaakt wat er maakt hier. Zo'n rinspulver, dat is een beef bouillon, voor die wat Engels gaan. En je kan zupklaats gebruiken, zijn van rinsflavor. En je dan ook van heinapulver flavor te maken, je smaakt. Dat smaakt ook zijn. Maar ja, nu ga ik dat aan prizzelen. Nu wil ik dat toedagen, vielleicht voor een halve stunde, of vielleicht 3/4 stunde. En aan die tijd kan je dan gewoon heinersaluut mesten of wat immer. Maar ja, nu wil dat toedagen. En dan laat dat door prizzelen, maar dat goed is. En aan die tijd kan je gewoon rijst en schobelen opwarmen, dat jet je ook bij. Dat had ik niet geweten waarom het gemerkt. En dan werden we zijn wat schijn smaken. Hier van Struckler, Manitoba. Had een schijn dag. En dan zijn we het slotdag, wanneer we eten. God bless you. Mocht God je zegenen. Hallo, there you go. Dat heeft nu een goede halve stunde hier met geprizzeld. Dat juice dat is nu zo fijn dik geworden. Bistec ranchero a la mexicana. En ik geloof niet zo uit tomaten heten, maar ja, ik geloof dat heeft me gelekt. Ik hoop je proeven dat ook en ja, smaakt zeer schijn. Ik geloof wat fijn dan, mijn laatste dat heeft me gelekt. Het smaakt zeer schijn. Zo nu willen we een rijst opwarmen en schobelen en daar willen we meer heten. Nou ja dan, nu lijkt zo uit tomaten heten. Ik heb mijn bistec ranchero hier. Ik heb er nog een extra jalapeno bij gelegd. Ik wil nog een beetje dat eten. Ik leg het aan bij de Noordstuk. Toen heb ik mijn refried beans. Toen hebben we de arroz a la mexicana, gebroken rijst. Toen heb ik nog een tortillas eieralt en opgewarmd. En dan leg ik zo uit tomaten. Nou wil we dat maar smaken. Oké, daar willen we dat maar smaken. We hebben hier arroz a la mexicana, bistec ranchero en refried beans. En hier hebben we een jalapeno, dat een beetje sterker is, maar als je dat niet te sterk, dan wordt het een beetje bijzalten.
En dan leggen ze weer uit tomaten en dan zeg ik immer zeggen, we dankbaar zijn voor ons eten. Ik ben dankbaar voor jullie. En ik ben dankbaar voor deze wunderschöne dag van jou. En nu gaan we dit mal proeven. Ik leg een beetje met een tortillas, met een heiter tortillas, dit is zo te eten, maar het is een schotje merken, dus ik laat het eenmaal een andere video wijs. Dan denk ik me dat een beetje dit. Van alles met bijschapen. Ay, mamma mia, caramba, viva la revolución. Ik weet niet zeggen, dit smaakt zijn. Zo meestal niet koud je nieuws week met het milk volstarten. En dan een beetje van dit afbieten. Merk dat ook. En dan ga je niks gedaan hebben, dan merkt het ook. Het smaakt werkelijk fijn. Dat vlees is zo fijn week. Ga ik na 3-4 stunden simmert als je is van bruine brood en alle tip creëert. En dan kan je dat meal dus meestal niet klaar houden. Maar dat smaakt fijn. Ik hoop het lekker dag. Wens je een zeer fijne dag.